Nou, hij zegt wat wij denken, de mensen. Meneer Wilders, hoe is het om eindelijk weer de straat op te gaan? Dat is hartstikke leuk, dat is voor mij een feest. Ja, bent u blij dat Wilders in Breda is? Wat denk jij zelf? Viertje erbij? Ja, een beetje tijd, hè. Wat een feest! Ja, zeker een feest hier in Breda, als vrijwilliger van de PVV. Ja, maar... Om een keertje op de foto te mogen en hard om een riem te steken. En wat maakt hem zo bijzonder voor u? Hij is gewoon eerlijk. Hij zegt wat hij vindt. Zegt waar het allemaal op staat. Dat iemand tenminste zegt wat hij voor staat. Iemand die zijn mond open durft te doen. Hij benoemt dingen. Hij zegt gewoon waar het op staat. Wat dan precies? Ja, ik kan het allemaal wel uit gaan leggen, maar dat schiet niet zoveel op. Hij zegt wat wij denken. Maar vervolgens doet hij niks. Nou, dat zeggen jullie, dat zegt de media. Maar we moeten ook de kans krijgen om het te kunnen doen. Die kans heeft Geert Wilders al gehad? Ja, maar toen was er ook een vies spelletje gespeeld. Toen klopte er ook niks van. Is hij de ideale premier? Nou, niet in zijn eentje, maar wel met de hulp van derden. Zoals? Nou, zoals, het is een beetje moeilijk stemmen op de andere partijen. De andere partijen apen hem te veel na. Je hoort hem praten in de vorm van iemand anders zijn gezicht. Ze kopiëren hem allemaal en ze verguizen hem allemaal. Ik hoop dat hij president wordt. Het is gewoon echt toffe gast.